Nou, vandaag zijn we hier in Friesland om met de hele blije kinderen te zien die muziek aan het maken zijn en hopelijk meer muziek kunnen maken. Maar onze gedachten gaan echt uit aan alle families die vandaag hun kinderen hebben verloren in het verschrikkelijke ongeluk in Os. Mijn man en ik denken echt enorm mee en we hebben geen woorden, vreselijk. Dank. Daarna ging de koningin de Schouwborg in, verskate optredens bij te wijen. Maxima, nog eens zo'n 100 band van verskate Frieske basiskwallen, kreeg te zien dat elke een willen in muziek herkent. Bij uit het publiek zong mij het Circus Atje Orkest. Het doel is dat in 2022 alle 450 Frieske basiskwallen muziekonderwijs aanbieden. Dat is tiergewichtig, want muziek brengt de band meer wat je denken. Door muziek te maken, leren ben scherp te harken, leren ze onderscheid te maken tussen klanken, leren ze elkaar op elkaar in te spelen. Nou, en dat is een hele wichtige vaardigheid. Word je er ook gelukkiger van? Absoluut. Het jaar gewoon pro de willen. Ik bedoel, stel je een wereld voor zonder muziek. Dat is net voor te stellen.